Wat een service. Ja, jong. Ik was moeder. Wens den jong. Dus oh Joke, gezellig. Ik zeg, We zitten er onderweg. Ja, daar ben ik. Ja, dat dacht ik al. Daar ben ik. Hallo. Hi, Hallo. ik ben een vrijwilliger. Ah, ziet gij En dat? Joke. en nog U een zit ook vrijwilliger? Jazeker. Oké. Maar we hebben er heel veel, hè? Nou, we zochten vanmorgen ergens koffie te drinken. Ja. En toen viel het begrip de hoeskamer Ja. van Venrooy. Ja. En daar zien we dus nou. Ja. Maar wat is dat precies? Nou, dat is een inloop. Een laagdrempelige inloop voor mensen uit Venray. Kijk. 3 keer in de week, nee, 3,5 keer in de week. Maandag, woensdag, vrijdag en zondagmiddag. Oh, zondagmiddag. Ja. Ja. Dus in het weekend, want normaal gesproken is in het weekend dan niks te beleven, maar... Nee, maar het is juist... Zondagsmiddags dan is het vrij druk. ja. Oké. Ja. Ja, mensen hebben gewoon niks om handen op zondag. En dan is dit een hele goede gelegenheid om toch ergens even een kopje koffie te drinken. En voor wie is dit dan toegankelijk? Is voor iedereen Voor eigenlijk. iedereen. En hoeveel mensen maken er gebruik van? Ja. Held je dat bij op de een of andere Ja, manier? ja, ja. Ja? Een Dat stuk is- of 30, 34. Regelmatig en onregelmatig. Oké. Sinds 4 jaar. Sinds eind januari 22. Oké. Henk weet het wel. Henk jij komt al zo lang hier, hè? Ja. Ja. Maar, ja, voordat ze bewegingjes maken... Ja, ik hoor niet plek. Nee, je blijft niet plekken zeggen. Nee. Hè? Nee. Dus dat moeten we ook niet doen. Hè? We moeten ook niet in beeld brengen of mag dat toch? Ja, maar niks vragen. Oké, Henk, zullen we dan het volgende afspreken? Dat ik niks vroeg, maar dat als jij wat wilt zeggen, dat je dat gewoon kan doen. Ik vind het hier heel leuk. Ja? Dit heeft jarenlang hebben we dit ontbeerd, zo'n groente. We zitten met steun van Evert, van de makelaardij. Ja? Die verhuurt dit pand. Hier heeft ook Dylan Hagers gezeten, de influencer. Ja. Oh, dat zei onze cameraman net, ja. Dus Dylan Hagens had hier gezeten. Gaan ze in het begin. Oké, grappig. Ja. En wat, is het deze ruimte? Ja. Of huurt er nog meer bij? Dat is de keuken, dan een toilet en dat is een kantoorruimte. Maar ja, het belangrijkste is denk ik, het is gezelligheid. warm, het is gezellig. Ja. Kent je terecht van een tas koffie, Ja. preutje. Ja. Ja. Dat is het laatste belangrijkste. belangrijk. Ja. Want Venrooy is een behuurlijke plaats. Ja. Dan kan ik me voorstellen dat er bij heel veel mensen ook wel behoefte is aan. Maar dit is maar een hele kleine ruimte. Henk zit 30 mensen. Ja, maar die komen niet. verschillend, Als- komen niet in één keer. Als het Nee, erg nee. druk In de is, loop van dan de zit... tijd komen hier een stuk of 40, 30 mensen. Als het op verschillende de tijdstippen. zondag of in de maandag meer erg druk is, dan kun je tellen op 20, 22 man. En dan is het druk. Maar zien dat dan mensen die alleenstaand zien, Dat kan. eenzaam zien? Ja, Dat kan. Kan allemaal. eigenlijk alles. Iedereen is hier welkom. Ja. Maar er zijn mensen die hebben er meer behoefte aan. En die komen dan regelmatiger. Nou, bijvoorbeeld Sjaak. Sjaak, hè? Vertel jij eens iets. Sjaak, de vrijwilliger zegt van vertel eens iets. Ja. Nou, ik kom helemaal uit Overloon, Echt hoor. Iedere dag. 5 kilometer. En 4 dagen in de week kom ik hier. Ja, 3,5 dag hè, zei ze. Ja. Omdat Ja. ik gewoon verder niks te doen heb. En in Overloon is niks. Wordt ze terecht kent. Nou, ik ben dus eigenlijk hier. Heeft jouw begeleidster dan misschien iets gezegd over hier? Nee, ik ben eerst bij ik begin, of hoe heet dat ook? Oh ja, ik begin. Ja. En die zei meteen van, oh, dat is misschien iets voor de huiskamer. Oké. En sindsdien ben ik eigenlijk hier 4 dagen in de week. Ja. En dan 1 keer blijf ik 1 uur. En daar misschien vandaag tot 4 uur. En dan tuf ik weer terug naar Overloon. Met de auto of de fiets? Of de, Met de met de fiets. In weer en wind. Nou, hou ik wel een beetje in de gaten, maar vanmorgen keek het ook, of vanmiddag was het ook een beetje gevaarlijk, maar ja nou.
Hij Ja. kan ons niet missen. Nee. En En andersom. Aliel komt uit Ja. Merselo, hè? Ja. Ja. Ja, ik kom ook 3,5 dag hier. Als het open is, kom ik gewoon hierheen. Ja. En Ik zit ook alleen thuis. Kijk, dat is weer Want een dorp, er is helemaal, Nee, Dat is helemaal niks. Nee. helemaal niks. nee. 1 kroeg geloof ik. En that's it. Hier kun je gewoon jezelf zijn. Ja. Dat is ook, je kunt jezelf zijn hier. Je kunt een praatje maken. Dat kan op die andere plek allemaal niet. Dat is allemaal veel te serieus. Hier niet. Maar ik denk dat dat dan ook ligt aan de mensen die hier vrijwilligerswerk doen. Ja, ja. ja, heel behulpzaam. Ja. Ik heb En ook al iets leuks gekregen van haar. Dat is Zo'n hier. mooi hondje, dat is echt heel leuk. Nou, dat die heeft had hij nog vorige thuis. week gekregen voor carnaval. Oh, ga je wel carnaval vieren? Oh nee, nee. Oh, Nee, je dat bedoelt hondje, het dat hondje. beeldje. Ja, Ja, dat is echt heel het mooi. hondje. Wat Ja. voor hondje? Nou, ik had een beeldje van een Franse bulldog. En Ja? hij heeft een Franse bulldog. Dus heb ik dat beeldje aan hem gegeven en Ja, daar was hij heel blij mee. Oh, en waar is de Franse bulldog nou? In Merselo? Thuis in Merselo. Oké. Ik heb met die hondjes te spelen en hij erop af zo. Achteraan gaat hij ruiken. Nee, maar Leuk. is dit nou, wordt je het verdot? Dat de mensen content zien? Ja, ja, zeker. Want Ja, ja. hoe ziet, dames, hoe ziet je hier ingerold? Nou, ik heb het in de krant gelezen en ik was op zoek naar vrijwilligerswerk, want we waren verhuisd naar Venray. Nou ja, en toen ben ik hier terechtgekomen. En dat doe ik nou een jaar. Dus ik ben heel blij dat ik dat heb. Ja. En waar kom je vanaf? Ja, nou woon ik in Venray, ja. Ik kwam van Wansum. Van Wansum? Ja, Oké. daar hadden wij een dagbesteding. En dit sluit er wel heel goed bij Oh, aan. dus je hebt al ervaring. Ja, maar dat hoef je niet per se te hebben hoor. Ja. Ervaring dat je dat hebt. Gewoon- Mensen om kunnen gewoon. Wat bleef? Met mensen om kunnen gewoon. Ja. Dat is het Ja. belangrijkste. Ja. Dat is echt het belangrijkste. Ja. Maar we zien geen hulpinstantie, hè? Nee, We zien nee. een inloop voor gezelligheid. Voor wie zou het naar hulpverleners door? We zien mensen met een psychiatrische achtergrond. Gewoon huistuin en keuken mensen. Ja. We zien geen doorverleiders. Ja, maar wie klein het initiatief ook is, het belang is enorm. Dat is heel zeker. Dat is echt heel zeker, ja. Want Ja. er zal ook wel eens minder Drama. leuks Ja. op ons afkomen. Ja, ja, ja. Dat kan gebeuren, ja. Daar heb ik het vooral over mensen en hun verhalen. Ja, of dat het tegen elkaar botst, weet je wel. Dat kan ook wel eens. En dan moeten er toch wel even tussenin springen. Ja. Maar Ellie is toch wel verpleegkundige, of noem je dat? Een Ja, maar- psycholoog, Ellie. Ja, maar die Ellie, is hier maar geen vrijwilliger. Die hoort hier niet. Die Nee. begeleidt ons. Ja, als er iets is kunnen wij haar bellen. Ja. Oké. Kijk, dat staat er op dat bord. Zie je? Dat moet je zorgen. Oké, en die komt zich er dan mee bemoeien? Ja, niet bemoeien, maar dan kunnen wij hulp aanvragen. Of je dat bemoeien moet zeggen, dat weet ik niet. Nou ja, er Ja, staat bemoeizorg Ja, ja, achter, hè? ja. Lusten jullie trouwens koffie? Nou, we hebben net koffie gehad bij, Oh. bij het vorige adres. Oh. Maar bedankt voor het aanbod. Nou ja, we mogen hier misschien in de toekomst nog eens een keer binnenloeten. Zeker, Dat is koffie. zeker, zeker. Ja, zeker. Kan Ja. altijd. Want als de doelgroep zo breed is, bijna eindeloos, dan... Eindeloos eigenlijk, ja. Ja. dus, ja. Maar heel veel mensen hebben daar meer behoefte aan dan anderen. En dan gaat dat vanzelf. Heb je ook wel eens een moment dat je denkt van ik weet even niet waar ik hiermee aan moet? Nee, Complexe verhalen, mensen die het niet meer zien zitten. nee. Nee, eigenlijk niet. Tenminste, ik niet. Nee, ik ook nog niet. Nee. En wie lang draait jij al mee? Een paar maanden maar. Maar ik heb altijd dit weer gedaan. Hè. Ik heb altijd in de zorg gezeten. Dus Ah, dat wel. Ja. en duk zien mensen ook fysiek blij dat ze hun carrière in de zorg achter zich hebben. Omdat het enorm zwaar is. Ja. Zwaar is. Niet alleen fysiek, maar ook mentaal met alle regeltjes en protocollen en dingen Ja. die er op de gaaf komen. Maar toch heb je besloten om
met nog... Nou ja, Het bloedkruid waren dan, niet gang. dan zitten we tussen te kijken. We. Ja, ja. Oh, dus je zit eigenlijk een beetje tussen twee dingen in. Nou nee, aan de ene als- kant begeleider en aan de andere kant ziet je ook doelgroep. eigenlijk wel. Ja, want vrijwilligers, sorry. Nee, doe maar. Er zijn ook vrijwilligers die komen gewoon als ze geen dienst hebben, komen ze toch nog Kom even toch binnenlopen even en hier, een kopje ja, koffie toch drinken. Ja, drinken. dat is toch prima? Ja. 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 Kijk, en dan vind ik het wel fijn dat de mensen die er nou zien, die hier op bezoek zien nou, die hebben ook allemaal even een woordje gezag. Maar ja, ik ben enorm blij dat zoiets in Venrooy besteedt. Zeker, Ja. zeker. Maar nu hebben we hadden het al gehuurd in de wandelgangen heen, maar nu zien we er geweest en nu hebben we het met eigen Ja. ogen en Ja. oren hebben we het kunnen beleven. Ja. Ja.